Ik ben eigenlijk bezig met oude kerstverlichting. En die sloop ik. Ik haal de plastic kapjes haal ik eraf. En dan hou ik een glazen lampje over met 2 draadjes eraan. Die knip ik eraf. En dan heb ik een glasje in de vorm van een flesje. Met enige verbeelding. En daar plak ik een etiketje op die ik van internet afhaal. En dan krijg je dus een flesje met een etiketje erop. En die komen dan in een poppenhuis, poppenwinkel eigenlijk. Nou, ik verzamel rijdend houten speelgoed zoveel mogelijk. En er zijn een paar dingen die eromheen hangen. Dat zijn pakhuizen. En ik ben sinds de coronatijd bezig met het bouwen van winkeltjes. Wegens tijdverdrijf. Waarom sammel je jou dit god? Nou, ik heb een paar jaar geleden eigenlijk de boodschap gekregen dat ik in een rolstoel terecht zou komen. En ik heb zware artrose in mijn benen. En dat heeft eigenlijk mij gebracht om op internet te gaan zitten sneupen. Dus ooit moet ik gedacht dat ik als net meer mobiel ben, Ja. Dan heb ik thuis wat om Ja, dat is eigenlijk de achtergrond, ja. En dan zeg ik, ja, het is eigenlijk een beetje uit de hand gelopen. Hoeveel jaar ben je hier maar begonnen? Jaar of 4. Na het overlijden van mijn vrouw. Er kwam een leegte en dan zoek je wat. En ik kan eigenlijk niet stilzitten. Dus toen kwam dus via die vriend kwam ik dit op het pad. En je zoekt op internet en dan kijk je en dat zie je. En dan denk ik, verdomme, dat is ook wel leuk om te maken. En En ik had al een hoop spul verzameld. En dat komt nou eigenlijk allemaal mooi van pas. Maar je houdt al in een relatief kwatte tijd. Ja. Heel flink onderweg geweest. Ja, dat is ook zo. Jouw hele hoes zit vol. Ja, dat is ook zo. Dat is ook zo, ja. Ja, ik ben wat dat betreft een klauwer. En qua zoens kun je het nooit nog prima doen. Ja. Ja, dat is me eigenlijk 100% metvallen. Ja. Want ik kan me voorstellen, hè, omdat ik zei, ik ben echt totaal net een stilzitter. Ja. Dat moment dat een arts of een dokter jou Ja, zegt... dat wel eventjes slikken. Dat kan je donder op zeggen. En hij heeft ook wel een beetje gelijk gekregen. Want die artrose, dat is niet zo prettig. Maar ik vind het wel wonderlijk op het moment dat je dat te jaren krijgt. Dat is een behoorlijke chinslag. Ja. Je had wel meteen tocht van, wat kan ik hierop bedenken? Ja, dat was eigenlijk wel een van uw eerste gedachten. Ja. Ik denk, verdomme, ik wil zo meteen niet achter in een hoekje geplakt zitten. En dan denk ik nog steeds niet. Als ik al die ellende hoor, die bejaardencentra's en noem maar op. Dat wil ik graag niet. Maar ja, ik heb het natuurlijk ook niet voor het zeggen. Ik hoop dat het me gegeven is dat ik nog een paar jaar mee kan.